Saludos, ¿qué tal? Bom venir cerca Goriaca. Kenneth Asporat anase na Corsau. Eta é de 4 de 6 rumang. Ora Kenneth tava tem 3 anos. Eta vini Holanda com sua família para Bimbiba. Na Holanda, Kenneth estudia pedagogia. Sempre espírito de negociante tava tá dentro. Restaurante com comida criollo, contratista, real estate, organizador de evento, etc, etc. Kenneth tá também rumang e sócio de comediante famoso Yandino Asporat. 5 anos passados, Kenneth com Yandino talanta e império het huis van Asporat. Kenneth conta-nos que é preferado de traje atrás de cortina. Pero a veces, sin embargo, nos quer pôr Kenneth Asporat den spotlight. Guarda like e share o vídeo e guarda subscribe na meu YouTube channel. Yandino está más grande. Yandino? Sí. Yandino está más grande que vos. Sí. Porque me esta rumán mayor también. Anche un roman Giovanni, espero Yandino também. Mi roman é Melissa, a mim, então tem 2 romans que bem me cuidam. Que você acorda de hora para chegar a Holanda? É frio, sowieso. Op je auto. Então, que você é recuerdo que você tem de Corsau? Corsau? Uhum. Nou, eigenlijk vanaf het moment, dus Fetchi Kitukaba, na Kaas, Corsau, Dinos Dena, dus it's everything. Mijn mama, toekomst voor mijn mama daar zit in belang van Curaçao, dus nossa crise com Corsau de nos coração. Agora, naquele momento, a Yandino decidiu que você anda partner up e começar com business. Você está aqui? Foi começamento muito da Yandino acaba com sua carreira. Então, op een gegeven moment, ela perguntou me que vira seu manager, me que ele senta just 2 anos passar. Que como estava nesse momento? Ik studia pedagogiek op de Hogeschool Rotterdam. Pero mi nota está klein, dus maar bisa dino ko het tempo aqui que ontwikkel me mes pro me. O aqui me que hasi de vida, dus maar bisa me te pas. Laga nos wat den futuro. Então me recordo que ela começou weer maar grande, populariteit groeide. En op een gegeven moment, ik ben atroom, ik ben trami. En toen wist ik ongeveer wat ik wou doen. Zei ik nog steeds niet. It's not the right time. Ik heb tijd nodig om mezelf te ontwikkelen. Dus mijn commissie aan mijn negotie in Rotterdam. Ook op het gebied van entertainment, weer op kleinschalig. En Masi zei met keer shit AI. En toen, op een gegeven moment had Dino een conflict. Ja, geen conflict, wil ik geen conflict noemen. Hij groeide buiten het bedrijf waar hij zat, het managementbureau waar hij zat. En toen punten die 3 jaar. Toen zei ik van yes, let's go. Dat is 5 jaar geleden. En toen we zei let's go, let's build the empire. En toen was daar começar huis van Asporata tá pro mim. Sim. E assunto de corona aqui, esta tem influência riba vos dan negócio não? Seguro. Te keer 90% die toekomst kunnen staan zitten offline hoor ik. Ons evenementen naar televisie. Toekomst hoop projecten kunnen staan nos tinko waarde hoor ik te kort kan met sommige projecten naar kunnen staan zitten hoop je. Dus vanaf 1000 mensen. Constantemente tem quase apelação riba e paquete que o governo tá brinda? Seguro. Nós temos Jesus ainda entrar na cantora para nós, dus seguro. Quanto influência a botin riba Yandino su costan com eta asi, então eta tende bom dibo? Seguro. Nós estamos uma best friends, zakenpartners. Toekomst voor Yandino Tasi en toekomst voor Amitasi, nós prometo que nós estamos nesta palavra, papi com outro. En nós estamos of het bom para Yandino, bom para a companhia, bom para a imago. Dus nós estamos para toekomst. Então, mijn invloed achter de schermen is, ik zet alles op.
Dus daarin hebben we daar een hele goede verstandshouding in. Ora ami bisa no, die het nemen, ora die no bisa no, aan het nemen. Dus zeta in samenwerking met ons team eigenlijk veel met keren awor ki jesu ai, pasano sa kumisa trapo otra, met de chauffeur Jandina. Dus prima bij school, we zijn te stap. Dus we staan jesu ai kaba, ja, goede samenwerking. Dentro de uma relação sempre tem papiamento, tem argumento. Riba kiko bastante pleita, riba kiko bastante indiferença. Bosaku ai passar, é promeia que nós temos discussão, para sommigen in onze compagnie het Chris Marcellius. En wat je ziet is, op het moment dat je aan het groeien bent, dan komen pas echt problemen. Meningsverschillen, maar vooral met betrekking tot hoe laat je je organisatie het beste groeien. En wat we echt merken is, dus al die jaren in alle successen die we hebben gehad, is dat altijd zonder problemen gaan. En eindpassa, dat je probeer clash con nostro team outro. Een clash maar je grande mes, pero in the long run, end of the way, van ons toeldoos eigenlijk was het een fase in onze ontwikkeling wat nodig was om doorheen te gaan. Dus met hoop ik contento com esse passo para somar nossa crescer en we zijn nog dichter bij elkaar gekomen. 4 anos passados na trão obra Macamba Preto, que estava da conta de gente não que está vindo em Holanda sem nenhuma preparação. Hoje em dia é coisa que tu vai estar vigente. Se você não pode algo para trazer cambio desse aqui, que você não lo pensa, que você não pensa, que você não pode para prevenir. Aqui nós estamos bezig com a overheid, nós estamos bezig com a gemeente. O primeiro problema tá é que o pessoal não cute aqui não, cute papi com o pessoal na Corsal. O primeiro não te diz, ei, você Holanda te douche, Holanda dit, Holanda dat. Sem explicar de burocratie de Holanda, nós hinder na Holanda tem que explicar hinder em não, com het is niet paradise. Recentemente, Yandino estava parte de grupo que escreveu uma carta para staatssecretaris Knops, pero me tenho pensado comigo, ja toch, pouco jammer comigo não a mire de bini dilante como Jui Corsau. Wat zeg je Kota? Maar ik geloof, en even een stukje in het Nederlands, ik geloof dat kijk, je kan heel hard roepen aan de voorkant. En heel weinig betekenen en heel hard werken achter de schermen en ontzettend veel doen. Dus nog te bezig achter de schermen, en ik kan je een stukje vertellen daarover achter de schermen. Maar dat is onze strijd. De strijd daar behind the scenes. En die vertrouwen, dat is heel belangrijk. Als je kijkt naar Dina, onze compagnie te haast op Corstal, want dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. We zijn ontzettend trots op ons die Corsal. That's the message. Nog steeds veel verder dan wat gebeurt aan de voorkant. Op sommige hoop je aan de meneer die nota entertainen, per porta 10% die in persoon kwijt. 90% zitten wij meer als ondernemers aan tafel met het kabinet, aan tafel met gemeentes, aan tafel met beleidsmakers. Pasoro, hoe krijgen we het probleem op Curaçao, eigenlijk ook hier in Nederland, opgelost? Wij komen zeker naar buiten. Maar als je naar buiten komt, dan moet je naar buiten komen niet alleen door te zeggen, we staan ergens voor, maar ook met iets wat tastbaar is. We komen de bies, oké, is C, moesten doen het best. We zijn het allemaal, denk ik, over eens dat in situatie naar Corsao hoor ik hier, weet je, it's hurting us all. Pero how are we going to resolve the problem? En de CETA, ik hoop hoe nós bezig kunnen. And that's the most important thing. Nós temos trouw junto en om ervoor te zorgen dat we gezamenlijk een front vormen om ons eiland vooruit te helpen. Okay. But a business partner com Yandino, sin embargo, Yandino te sunco também mais de publicidade. Abo praticamente não está vindo em publicidade.
Que seja choice of paso bono gusta medio de comunicação, bono gusta fama. Sowieso min op de faam. Ik kom maar important dat wat is je kracht? En hoe kan je het beste in je kracht opereren? Want ik kom aan het ding achter de schermen werken, ervoor zorgen dat alles gestroomlijnd is, ervoor zorgen dat toekomstprestatie van A tot Z goed geregeld. Aqui 5 anos, cultura que nós aqui, como você mira você bedrijf? Ja, sowieso. Ik verwacht, en misschien zie ik wanneer komt nog de crisis, corona of geen corona, nog een keer de ding in lijn 1, nog een keer de crisis. Aqui 5 anos, tem mais shows, mas nos management, tem mais talento que nos dão uma chance, mas ainda precisa ter televisão, então um pouco nós tem ook importante. Aantal films, series maken, maatschappelijk betrokken zijn, meer impact kunnen hebben, een alliantie hebben gevormd eigenlijk. Ervoor zorgen dat de spoeling, spoeling van Curaçao naar Nederland, dat een spoeling is van talent en van studenten, ondernemers, experts, die vanuit Nederland ook weer teruggeven aan Curaçao. En er moet een platform komen en daar zijn we druk mee bezig. Quem tapa role model dan, ora botaba mucha? Role model dan Eddie Murphy, Richard Pryor, Tyler Perry, Oprah, Steve Harvey. Gente americano in ieder geval, maar not dat role model die bome sun cultura. No. Ja. Ta cosa con nos mestrari, baji. Zeker weten. Boke manda un saludo por último para bo familia nang nakoso. Sowieso, op estimação, no poado que vim cortar weer. De warmte, de douche vibes, daar kan ik niet op wachten. Hold on, be strong en kost hier maar meer. Anto entretanto frontera conocise la nang ahabri. Corda mantenemos mesna e regla nang de cada de país nang aqui. Sigue mantenemos distancia social e van sigue cuida otro. Corda like and share el video e corda subscribe na mi YouTube channel. Danke kuba mira e me da conta kubo pe próximo episodio. Ciao!